Ik ben Arno Verstraat. De vraag die ik hier stel is, wie gaat het oplossen? Dus we spreken over de stad 2.0. Wie gaat de zaken regelen? Als we kijken, historisch gezien zitten we op een interessant moment. Volgens Heidberg zelfs historisch in de zin van een grote revolutie die eraan komt. We hebben de ontdekking van het vuur gehad, de ontwikkeling van de taal, daarna de landbouwrevolutie. En dan de industriële revolutie, waar we eigenlijk nu nog altijd in dit industriële tijdperk zitten. Dat vooral gekenmerkt wordt door de ontdekking van de fossiele brandstoffen. En het beschikbaar zijn van overvloedige energie op een gigantische schaal. Dat gecombineerd met automatisering van werk, waardoor het werk was van duizenden mensen, nu geautomatiseerd kan verlopen. Dus is de industriële revolutie. En nu staan we dus op de vooravond van iets nieuws, een nieuwe tijd. En dus het is eigenlijk, we zitten op een crisismoment dat zich uit onder meer in klimaatsverandering, misschien milieuschade zou ik zeggen in het algemeen, dat gekenmerkt wordt, dat zich uit op verschillende manieren die iedereen wel heeft kunnen zien. Er is een financiële crisis die daar voor een stuk mee samenhangt, die ook samenhangt met de bankencrisis die we kennen en de kwestie van de economische groei, die daarbij belangrijk is. Dus daarnet heb ik gezegd van we zitten in eigenlijk het einde van de industriële periode, waarbij de economische imperatief van groei ervoor zorgt. Dus we leven op een maatschappij die volledig gevormd is naar die beschikbaarheid van energie. En dus we zijn gaan leven in een economie die gebaseerd is op schuld. En dat de schuld in de toekomst alleen goed kan afbetaald worden als we harder groeien dan die schuld. En dus groei is echt een absolute must. En dat kan als energie in overvloed beschikbaar is. Als dat niet meer zo is, dan wordt dat een probleem. En dus we hebben in 2008 een bankencrisis gekend. Die heeft een bepaalde oplossing gevonden. We kunnen ons afvragen of die oplossing wel een duurzame oplossing is. Maar we zitten nog met een derde probleem, en dat is eigenlijk misschien de oorzaak van die twee vorige. We zitten met de energie, de fossiele brandstof. Die is eindig, die is gevormd in een periode van ongeveer 90 miljoen jaar. Die zit in de grond en haalt die eruit. Op een bepaald moment, dat is een eindige hoeveelheid, op een bepaald moment kom je op een punt dat je niet meer kunt uit de grond halen, maar dat je er vroeger wel uit kon halen. Dus dat is het moment van peak oil. Op dat moment krijg je er dus niet meer uit wat je vroeger had. Je aanbod vermindert dus. En als de vraag hetzelfde blijft, of als de vraag toeneemt, en dat zal zo zijn omdat er een nood is aan economische groei, dan stijgt uw prijs enorm. En dan krijg je dus een enorme problematische situatie. En dat is exact wat we gehad hebben in 2008. Dus datzelfde systeem van peak oil past eigenlijk ook op alle grondstoffen die eindig zijn, die in de grond zitten, die beschikbaar zijn, maar die niet oneindig zijn. Dus op het moment, hier is een visuele voorstelling gemaakt van als we blijven doorconsumeren op dit ritme, dan zijn dat de perspectieven waar we aan kunnen verwachten in jaren uitgedrukt hoeveel tijd dat nog elke grondstof beschikbaar is. Even naar de volgende slide. Ja. Dus, dan zien we hier, dat is een beeld van Brussel, de stad nu. Dus om te illustreren hoe wij ons hele maatschappij, ons hele leven hebben georganiseerd in functie van die situatie van overvloedige olie sinds de industriële revolutie. Dus een typisch wegbeeld. Dus je ziet daar, 70% van de openbare ruimte in de stad nu is exclusief gereserveerd voor de auto. Dus typisch profiel is voetpad, dan parkeerstrook, één of meerdere rijstroken, nog een parkeerstrook en weer een voetpad. Voor de fiets is niet speciaal ruimte, voor openbaar vervoer niet speciaal. En het is eigenlijk vooral, voor de mens is er nauwelijks ruimte. Eigenlijk is dat een eigenaardige vaststelling. We leven met meer dan 1 miljoen mensen in de stad. En als je buiten komt, is het grootste deel van de ruimte ontoegankelijk voor je. Dus het is de bedoeling, als je daarop wilt komen, dat je op het zebrapad loopt. En voor de rest is het op het eigen risico. En je ziet daar ook het park, dus dat is een kruidtuin.
park, dat is in principe een openbare ruimte die beschikbaar is voor de mensen. Die is op dit moment zodanig omringd door autoverkeer dat het eigenlijk absoluut onleefbaar is om daar te zitten. Dus dat is eigenlijk een prachtig park dat nooit gebruikt wordt. Deze morgen was er een speech, een talk over de Noise-app, waarmee dat lawaai kan gemeten worden. Ik denk dat het absoluut interessant zou zijn om daar eens te gaan kijken wat het daar oplevert. Op de kleine ring die je bovenaan ziet, rond Brussel, passeren dagelijks 120.000 auto's. Dus we zitten met een hele maatschappelijke organisatie en dus een design van de stad dat volledig is afgestemd op olie en alles wat ermee samenhangt. En dus dat gaat nu op een eindpunt komen. We zijn al eigenlijk nu kennis aan het maken met die omstandigheden. En dus dat is een groot probleem. Dat is een dramatische verandering, omdat alles dat we kennen op de wezenlijke kenmerken ervan, ons transportsysteem, de economie, het financieel systeem, de organisatie van de ganse maatschappij, de manier waarop dat we zorgen voor voeding, dat gaat allemaal veranderen. En dat gaat leiden tot spanning. Dat zal leiden tot oorlog, of dat heeft het al gedaan, dat kun je zelf afwegen. En dus één manier om dat te zien is, we gaan recht naar een ramp en dat ziet er slecht uit. Een andere manier is, je kunt zeggen, oké, het is inderdaad, als je terugkijkt in de geschiedenis, er zijn belangrijke veranderingen geweest. En nu staan we gewoon op de vooravond van een nieuwe grote verandering, die groot zal zijn, onomkeerbaar en eigenlijk ook onvoorspelbaar is, maar die ook een grote uitdaging vormt, een opportuniteit misschien, om iets interessanters te maken. En dus die verandering die zal nodig zijn. Dus daar kunnen we van uitgaan, zien die contextfactoren. Maar dan is de vraag een beetje die ik stelde, van hoe gaan we daarvoor zorgen? Wie gaat dat doen? En dus als we kijken naar een klassiek niveau, is bijvoorbeeld de politiek één optie. En ik heb dat hier genoemd, de trage aanpak. Dus hoe groot is de kracht van de politiek? Een van de instrumenten van de politiek is regelgeving. En dus als je wilt een snelle en een massieve verandering doen en je weet niet juist hoe dat die er gaat moeten gaan uitzien, dan is dat al moeilijk daarmee. Ik ga dat ook illustreren. Als je kijkt naar wat zeggen de leiders die we nu hebben, dan zien we Obama, We Need a Change in 2008. Als we kijken naar Brussel, zeggen de leiders we moeten de autodruk verlagen met 20%. We zijn te afhankelijk van fossiele brandstoffen. Dat zorgt voor te veel problemen op vlak van luchtkwaliteit enzovoort. Dus we moeten dat naar beneden halen, tegen 2040 zelfs met de helft. Dat is Brussel. In Vlaanderen is er bijvoorbeeld een decreet dat zegt het mobiliteitsbeleid dat we nu hebben, moet erop voorzien zijn, moet op duurzaam zijn. En we moeten het dus zo aanpakken dat onze mobiliteit nu de behoeften van de volgende generaties niet in het gedrang brengt. Dat is trouwens in grote mate geschreven door de moderator van vandaag. Maar dus dat is wat de leiders zeggen. Dat is aangenomen, dat is beslist. Anderzijds, wat doen de politieke leiders op dit moment? Als we kijken naar Obama, dat is de president van Amerika die de grote meerderheid heeft, die eigenlijk een enorme macht heeft, moeten we vaststellen dat de verandering die nodig is, dat die er niet komt. We wachten al 4 jaar, we hebben het nog niet gezien. En ik denk dus op vlak van klimaat, op vlak van andere wezenlijke aspecten, is er in de houding van de Verenigde Staten nog niks veranderd. Als we kijken naar Brussel, één concreet voorbeeld, het is wat gezegd, -20%. Een van de belangrijkste manieren om daartoe te komen is de invoering van een kilometerheffing of een stadstol. En dus dat is beslist, we gaan dat doen. Maar op het moment dat het moet gebeuren, wordt er gezegd, ja, maar we moeten dat wel samen doen met Wallonië en Vlaanderen, wat dat evident is natuurlijk, of evident lijkt. En dus gaan we dat overleg gaan zoeken. En we vinden bijvoorbeeld consensus over, we gaan kilometerheffing invoeren voor vrachtwagens. En dat is dus beslist, in 2010. En dus iedereen wil dat, iedereen staat erachter. En er zijn daar geen blokkages of politieke spelletjes mee betrokken, dat werkt goed. En dus we beslissen dat in 2010. En nu weten we dat we dat ten vroegste in 2016 gaan kunnen invoeren. En dat is gewoon een kleine illustratie om te tonen dat zelfs als iedereen wil, wat al niet evident is in politiek, dat iedereen hetzelfde wil, als je dat al bekomt, dan moet je nog met zoveel complexiteit en zoveel regels omgaan enzovoort, dat het lang duurt vooraleer dat je de verandering kunt realiseren. En dus die kilometerheffing is enkel een instrument
om ervoor te zorgen dat het gedrag van de maatschappij, van de miljoenen mensen in de maatschappij, zich een beetje gaat beginnen aanpassen aan de situatie die je voorziet. En dus de bedenking die we ons kunnen maken, is dat wel snel genoeg? Ik denk van niet, dat is te traag, dat is niet genoeg. En dus een vraag is waarom is dat niet genoeg? Of waarom slagen politieke leiders er niet in om sterker te zijn, om de belangrijke beslissingen er sterker of sneller te nemen en uit te voeren? Ik denk dat dat gewoon voor een stuk gelinkt is, niet aan incapaciteit, maar voor een groot stuk, aan het feit dat de politiekers een reflectie zijn van de bevolking die ze verkiest. En dus de grote meerderheid staat er niet op te wachten op die grote belangrijke verandering. En is niet noodzakelijk bereid om de noodzakelijke maatregelen te nemen. Dus een voorbeeld van hier wat dat wel kan, op vlak van politiek, is bijvoorbeeld als we terugkijken naar de stad. Je hebt hier ook links de situatie Times Square, New York. Het grootste deel van de openbare ruimte is ook daar toegewijd, gereserveerd aan auto's. Rechts na de beslissing die gekomen is, denk ik in 2010, om de ruimte exclusief te reserveren voor mensen, dat heeft geleid tot veel positieve resultaten. Dus het kan wel. Hier dan een situatie in Brussel, Madou, de Leuvense Steenweg, waar dat hetzelfde principe werd voorgesteld in een test, maar dat we in Brussel, dat is bekend geworden deze week, moeten vaststellen dat we terugkomen op onze stappen. Omwille van opnieuw die politieke leiders die denken dat andere zaken belangrijker zijn, dus de noodzakelijke verandering tegenhouden. Dus dat is een nuttig niveau en het is zeker nodig en er kan daar veel gerealiseerd worden, maar het gaat waarschijnlijk niet snel genoeg. De tweede optie is bedrijven kunnen het misschien doen, maar bedrijven die zitten wel vast in het systeem van we moeten economische groei hebben. We werken in heel die context van wat we in het begin zagen, die eigenlijk een business as usual scenario is, waarvan we dus geen oplossing kunnen verwachten, dus dat zal het ook niet zijn. Dus de vraag is wie dan wel? En ik denk dat dat het antwoord is. Dat wij het zelf gaan moeten doen en dat jullie hier allemaal het zelf gaan moeten doen. En ik wou daarvoor een suggestie maken hier van een methode die mij interessant lijkt op basis van een ervaring die ik heb in Schaarbeek waar ik woon. En dat is gewoon dat mensen samen van allerlei slag, zou ik zeggen, gewoon kijken naar wat kunnen we samen doen om iets te veranderen op ons niveau zonder dat iemand in ons plaats beslist. We doen gewoon zelf wat we kunnen. En je zou dat kunnen omschrijven als transitie. We hebben dat zelf nog nooit zo genoemd. Maar het is volgens mij iets dat wel werkt en dat veel potentieel heeft. En dus als ik kijk naar die methode, wat is er dan nieuw aan? De focus ligt daar duidelijk op de groep. Dus het is niet zo dat je individueel zegt van ik op mijn niveau wil iets veranderen, dus ik ga er iets aan doen. Het is heel belangrijk dat je dat samen met andere mensen doet. En dat maakt het sterker. Het is gebouwd op een proactieve en een optimistische benadering. Dus het is niet, als je vergelijkt met misschien wat een milieuvereniging of milieubeweging vaker heeft, gefocust op het probleem, gefocust op de zaak waarmee we niet akkoord zijn. Dus nee, dus hier is het gefocust op waar willen we naartoe en wat kunnen we daarvoor doen. En dus de man in de straat, iedereen die in de buurt woont, is in principe de oplossing, is niet de oorzaak van het probleem. En dus transitie is in die zin beschouwd gewoon een groep, een coalition of the willing, de mensen die het zien zitten om iets te doen, die zich samenzetten en een verandering in de plaats brengen. Een voorbeeld ervan is Volle Gas. Ik heb het gezegd in Schaarbeek, in zo'n project. Op een bepaald moment organiseert er iemand een filmavond. We gaan er gewoon naar gaan kijken. Een film die haarfijn uitlegt hoe dat ons gedrag, ons koopgedrag in de winkel, hoe dat wij als we en masse naar de supermarkt gaan en we vergelijken producten en we kiezen dat ding met de beste prijs, dat we eigenlijk allemaal meewerken aan een gigantische druk op producenten, op landbouwers, die ervoor zorgt dat die landbouwers worden gepusht naar modellen van industriële productie,
met pesticiden, met kunstmest, maar dat dan weer olieafhankelijke producten zijn, die de grond uitputten, waarbij dat er vaak handarbeid komt kijken en onzuivere werkomstandigheden. En dus heel dat systeem via supermarkten, supermarktketens die landbouwers onder druk zetten, daar werken we eigenlijk aan mee als we gewoon naar de supermarkt gaan. En dus een ander alternatief kan zijn, en dat werd er dan op die avond voorgesteld, we zoeken gewoon een lokale producent hier in België, dicht bij Brussel, en we tekenen een contract met een 20-tal huishoudens en wat er ook gebeurt in dat jaar, wat er ook gebeurt met de productie, wij beloven, wij engageren ons om elke 2 weken een levering groenten af te nemen. En dat is wat we gedaan hebben. En dat is één zo'n project en zo zijn er heel wat. En dat zet eigenlijk een soort verandering in beweging. En een aantal positieve punten die ik eraan zie, het is oplossingsgericht. We doen zaken die je nooit alleen zou doen, omdat je gewoon door samen te werken sterker staat. Het is eigenlijk plezant ook om te doen. En je wacht niet tot de andere mensen nu zeggen van je moet nu dit, we hebben een nieuwe regel uitgevonden, we hebben een nieuwe wet aangenomen en vanaf nu wordt het duurder om dit of dat te doen. Het is gewoon zelf nagaan, wat kan ik doen om tegemoet te komen aan de uitdaging waarvoor we staan. Een kleine aangename bijkomstigheid is mijn concreet geval. We kwamen 4 jaar geleden aan, daar is Schaarbeek en we kenden niemand. Door zo'n project zeer snel worden we verbonden met de ganse buurt en we kennen nu enorm veel mensen in de buurt en dat geeft een soort thuisgevoel. Verwijzend naar Jeroen Oliesagers die deze morgen zei van het heeft hem 7 jaar geduurd om zich thuis te kunnen voelen in Antwerpen. Ik denk dat dat wel een interessant voordeel is. Een nadeel van zo'n methode is dat je moet het zelf doen. Voor een stuk moet je zelf activeren, je kunt niet blijven zitten in je zetel. En je moet contact nemen met mensen, wat dat ook niet altijd niet meer onze gewoonte is, wat dat ook niet altijd gemakkelijk is. Dus je moet zaken ontwikkelen, zaken doen die niet in een boek te vinden zijn of die niet zomaar door iedereen onmiddellijk aanvaard worden. Dus je moet erover discussiëren, je moet eigenlijk de geesten laten rijpen. En dus, het is niet gemakkelijk, maar het is wel zeer interessant. En dus die transitiebeweging die wij in gang zetten, dus dat soort gewoon eigenlijk een project, heeft al heel wat onderdelen opgeleverd. Eentje zou ik er willen uithalen daarboven, lenerij. Verwijzen naar de eerste TED-film die deze dag is getoond. Daar werd het voorbeeld gegeven van een boormachine. Iedereen heeft dat. Hij gebruikt dat 6 minuten of 20 minuten in heel zijn leven. Dat zijn een soort zaken van lenerij is gewoon van gevraagd aan een gans netwerk van mensen in uw omgeving. Ik heb iets nodig, kan ik dat gebruiken? En geverij is hetzelfde van ik heb iets niet meer nodig, wil er dat iemand? En dat werkt enorm goed, dat is een enorm succes. Dat zijn bijvoorbeeld zaken die ervoor zorgen dat mensen die totaal niet begaan zijn met milieu-uitdagingen of gelijk wat, wel actief daarin meedoen en dat er een soort verbondenheid ontstaat. Die toelaat om nadien meer te doen. Bijvoorbeeld, halverwege zie je daar staan, die groep waarmee we nu werken is erkend in overleg met de gemeente over infrastructuurprojecten die er gaan komen. En dus op die manier beginnen we geleidelijk aan in te grijpen op de omgeving, op de stad, waar we dus in de toekomst naartoe gaan. En dus, ik denk, er zit daar een sterk potentieel in. Er is een sterke dynamiek die ons toelaat om eigenlijk klaar te zijn en in te spelen op de verandering waarvoor dat we staan. Mocht ze dat nu willen doen, dan is het gewoon super eenvoudig. Je sluit aan bij iemand die dat doet. Of je zoekt zelf iemand en je creëert gewoon een evenement. En als dat een beetje plezant is, als er een beetje iets leuk aan is voor jezelf, automatisch zie je dat zichzelf versterkt. Mensen gaan komen met nieuwe initiatieven, met nieuwe voorstellen en dat versterkt zichzelf. En dus, om te besluiten, als we zouden willen nadenken over de stad van de toekomst en u afvragen van, ja, gaat het er zo uitzien bovenaan of gaan we gebouwen hebben zoals onderaan, gaat de openbare ruimte dan wel een ruimte worden dat er plaats is voor mensen en niet in de eerste plaats voor auto's. Ik denk dat dat iets is
dat we zelf kunnen bepalen. Ik denk dat het nodig is dat we ons daar gaan mee bezighouden. En dat de klassieke mechanismen op zich niet snel genoeg en niet voldoende gaan zijn om ervoor te zorgen dat de stad waarin dat we leven, dat die snel genoeg aangepast raakt en wat dat nodig is. En dus hebben we nieuwe methoden nodig. Ik denk dat dat hier, wat ik voorstelde, één mogelijkheid was. Maar ik denk dat het belangrijkste is dat we nu weten wie dat die zaken gaan moeten gaan doen. Dat zijn jullie allemaal. En dus voilà, ik wens je veel plezier met uw project.